Een eerste lustrum van Mee-Eetpunt Meerselo werd maandag in feit. Met een eenvoudige start, 5 jaar geleden, met zo'n 15 deelnemers, groeide dit al snel uit naar meer dan 25 personen. Ik heb met de bestuursvergadering in 2011 op tafel gelegd wat wij voor de ouderen hier kunnen doen. En toen stelde ik voor om een etentje, eerst gezellig bij elkaar en dan een etentje. Dus dat is allemaal gebeurd. Nou, en we hebben de Dorpsstraat in de arm genomen. Die stond er gerand wat als er te weinig waren dat ze bijsprongen, maar we hebben ze gelukkig niet nodig gehad. Dus we hebben alles zelf geregeld. Om dit etentje eens in de maand te organiseren zijn vele vrijwillige handen nodig. Die doen op toerbeurt met z'n tweeën, zetten die hier alles klaar, dekken de tafels. En dat hebben we ingericht alleen dat de dames van de kookdames niet uit de keuken hoeven, dat ze bij het kookpunt weg moeten. Dus die pakken de stoelen, de tafels, die dekken de tafels en opdekken en de hele mikmak. En dat doe ik dan een keer met nog iemand. En de tweede keer doe ik het ook, maar dan valt die ander af, bij wijze van spreken. Dan komt er iemand anders bij, doen het allemaal 2 keer. En we hadden 12 kookdames. Waar die dochter van mij, die heeft er een vriendengroep. En die dames die hebben gekookt en alles is geweldig. Er is een logo ontwikkeld door Jos van Reden om zo een duidelijk contact naar buiten te verzorgen. Zo zijn er eetbonnen voor €8 per stuk te koop, waarmee men welkom is op een van de mee-eetavonden. Dat wordt in het dorpsblad bekendgemaakt. Een week van tevoren, dan en dan is het eetpunt. Dat staat er met grote letters in. Dus iedereen die wil komen eten, die er al geweest zijn, die hoeven zich niet meer te melden. Die komen, alleen moeten ze zich bij mij afmelden. En op zo'n speciale dag staan er natuurlijk bijzondere gerechten op het menu. Nou, daar kan ik niks van zeggen, want daar bemoei ik mijn eigen echt niet mee. Dat is voor mij ook een complete verrassing. Ik weet alleen, die dames die zijn als amateurs begonnen. En op het moment kan ik rustig zeggen tegen jullie, en dat mag gerust iedereen weten, het zijn gewoon beroepskoks. Geweldig, gewoon geweldig, super. Deze, voor het Mee-Eetpunt topkoks, werden nog even speciaal in het zonnetje gezet. Vanuit de dorpsraad kregen zij allemaal een bloemetje aangeboden en werd er symbolisch de sleutel overhandigd voor een nieuwe kast. Hierdoor hoeven de vrijwilligers niet meer met hun spullen over straat, maar krijgen ze een plek in het anker. Het etentje werd overigens ingeleid met een salade van gerookte forel en druiven. En voordat de overige gangen werden gepresenteerd, besloot het camerateam toch maar huiswaarts te keren, om te voorkomen dat het water hen helemaal in de mond liep. Ja.